Nou, de vakantie zit er weer op. De laatste spulletjes zijn opgeruimd. En de caravan staat weer in de stalling. En nu mogen we hopen dat volgend jaar mijn banden nog goed genoeg zijn om er weer mee te gaan rijden. 10 maanden per jaar staat deze caravan in de stalling. Daardoor zakken de banden in, krijg vervorming van deze band. En als je daar volgend jaar weer mee wilt rijden, dan krijg je daar gegarandeerd ongelukken mee. En dat wil natuurlijk niemand. Je kunt er natuurlijk voor kiezen om elk jaar een paar nieuwe banden te kopen. Maar dat wil je natuurlijk ook niet. En daar heb ik dus iets slimmers voor bedacht. De caravanlifter. De caravanlifter heb ik bedacht voor het probleem met de banden. Ik heb hier 2 pootjes gemaakt. En ik laat nu even zien hoe het werkt. Door de caravan iets achteruit te drukken, klappen de pootjes omhoog en staat hij vrij van de wielen. Ik wil het systeem graag verder ontwikkelen, zodanig dat het heel gemakkelijk te bedienen is. Vanuit de dissel wil ik dan graag een hendel die deze beide armen naar boven en naar beneden haalt. En dan is het ook makkelijk voor de stallinghouder als hij die caravan eens een keer moet verzetten. Mijn idee komt de verkeersveiligheid ten goede. Het scheelt in de banden en dat scheelt uiteindelijk ook in de portemonnee. En daarom vind ik mijn idee het beste idee van Enschede.